Gooi in de ring. Gooi in de ring, ja. Wat een mooi geluid. Ja. Dit zijn de Nederlandse kampioenschappen hoefijzerwerpen en die zijn dit jaar op Oerol. Wat is hoefijzer gooien? De mooiste sport die er is. Hoezo? Echte mannensport. Dingen wegen een kilo, dus dat is een kilo. En dan moet dan om een paaltje 14 meter. Dat is echt een mannensport. Dit is een echte sport. Oh, wat mooi. Ja, ja. Hoe ging het? Het gaat fantastisch, ik ga verliezen dus. Van mijn man, dat is dus gelijk een goede avond, toch? Ja, super moeilijk. Nee, het lijkt heel makkelijk, maar uiteindelijk moet je het om het paaltje heen gooien en hij stuit er steeds vanaf. Lastig. Ja, ik vond het best goed gaan, want ik raakte de paal regelmatig, dus dat vond ik wel leuk. Ja, dat was het bijna. Oei, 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 oei. Ja, Sef heeft nu 1 punt. Hij krijgt er een punt bij. Dan staat hij op 2. Ja, goed focussen en het gewoon doen. Het is heel leuk om te doen. Dat is eigenlijk mijn belangrijkste tip. Geniet ervan. Mindful gooien, heb ik net geleerd. Zen. 1 worden met je hoefijzer. Gewoon richten op die paal. Ja, dat is het. Heel mooi boogje, dichtbij, niet voor de ringer gaan, gewoon langzaam punten scharrelen. Zou ik doen. Maar ja, ik heb verloren, hè, dus uiteindelijk, wat zijn mijn tips waard? Dit is in ieder geval 1 punt voor Joost. En nou wordt het spannend. Je veert door je knie heen, je linkerknie als je rechts bent. En je rechterbeen zet je erachter en die hou je recht. En dan veer je doorheen. En je zwaait een paar keer 1, 2, 3 en hupsakee.